baie geleer. Ek kon dit sien dit. So ek gaan nou verder in die klas gaan ek nou weer dit oorgaan saam met hulle. Maar hulle het definitief geleer dat water nie gemors moet word nie en ook dat hulle nie die water vir granted vat nie. Van die oefening heb ik geleerd dat je niet bezoedelt en je moet dat die crisis wat in die water en woon niet vergiftigd wordt. Ik kan voor andere mensen een story oordragen om niet te bezoedelen rondom rivieren en op andere plekken ook niet. En ik kan rommel opjagen zodat die rivier niet bezoedeld kan worden. Maar je gaat een slim gedeelte van die opvoeding was die laatste stukje waar je die beter krijgt. Dan ga je slim opvoeding daar was hij veel mensen als ik in was leren was weer die rivieren bezoedelen. Excellent. And thank you so much for the message that they brought to our children, especially for this rural school. I think one thing for the communities that we work with is quite rural, so new people coming into the towns and come and talk about, environment, what's important of keeping it clean. It's quite fascinating. I didn't realize the West Coast was such a big area and involved so many different kinds of people and places. So it's been a great adventure for us to go around this whole area. I enjoy working with these guys, teamwork and the commitment, and I enjoy working with everyone, actually, yeah.